Zo, we zien het weer. Er even tijd voordat u weer nodig heeft. Kom dan maar even bij ons aan en laat je paardje maar buiten staan. En nog een keer. En we zingen en klappen. Want we zijn geen stoute kinderen. Nog een keer. En we zingen en we springen en we zijn zo blij. Want we zijn geen stoute kinderen bij. Oh, Sinterklaas. Wat een mooi jongen waren. Schitterend. Wat is het prachtig. Zullen we nog een stukje Sinterklaas? Ja, dat is zelf wat een mooi festival in Groningen. Sinterklaas, Christenfest is leren zo hartstikke meer op school. Maar ik denk er nog een keertje van de... Oh, prachtig, prachtig. Net zo mooi. Ja. Want die vader was een direct vrienden, dus dat klinkt meer muziek in de heer. Een Friese familie, zo. Nou, maar Sinterklaas, ik zou zeggen, weer lekker op de mooie Sinterklaas stoel. Oh. Jongens, hoe doen we dit? Hoe doen we dit? Sinterklaas, wat je er nou weer? Ik kom concreet, Sinterklaas, kom concreet van wat de zwarte Piet er nou en kom, nou weer. Pak stoel weer gewoon. Jongens, pak weer gewoon. Zo. Ja, kom. Goed zo. Dat is weer. Nou, de twaalf. Zo. Zo. Sinterklaas, opgelost. De jongens zit niet. Moest dit zo uitzien? Oh, die even het overal. Oh, dan moet een naartje die even in het glas zetten. Oh, dus Sinterklaas, ik ben bang dat dit wel een grote puinhoop wordt. Pieter, wat ga je nou weer gedaan? Ik ben aan het zwemmen, dat zei Sinterklaas toch? Sinterklaas in vrede, wat je dan wat in wil zwemmen. Maar dit is toch een sportbroek? Sportbroek is niet sportbroek. Jongens en vankers, kunnen jullie wel zwemmen? Waar ga je in? Waar ga je in? Zwarte Pieter Kraag. Zwarte Pieter Kraag. Waar is Zwarte Pieter Kraag? Oh, dat is eerst. Dat is toch geen pesten? Hop, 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 Zwarte Pieter Kraag. Hop, hop, ja, hop. Zwarte Pieter stijl. Pieter stijl. Hop, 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 hop. Zwarte Pieter stijl. Pieter stijl. Hop, hop, hop. Zwarte Pieter stijl. Sinterklaasje. Hop, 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 hop. Zwarte Pieter stijl. Hé, maar dat was jong, hè? Ik ben mijn geboortekaartje kwijt. Ja, Pieter Sinterklaas, man. Hé, dat is goed zo. Ik heb gehoord dat je een bak Pieter is. Sinterklaas, man. Pieter Sinterklaas, man. Nou, wat ben net? Nee? Oh. Nou ja, je stikken. We hebben nog oorspeltjes. Nou, zit je nou toch weer reed, maar een wielkrus ja? Of je reed, maar een wielkrus nee? De ziekenauto. Nee? Ja? Sorry Piet. Ik ben net er aan je rot zijn. Maar we zullen het niet doosje kennen. Ken je dit doosje?
Dan staat hier Ima van der Leyen. En dat is toch dood, dat komt nou. Ja, maar broerke die is wat fietsen en zij is wat druk, dus ze moest eens tegen kinderen op draaien, of niet? Nou, kom ik erin zitten. En dan gaan we nog hier in de prijs voor haar. Marco van der Laan. Waar is Marco? Daar is Marco Sinterklaas. Nou, ja, Sinterklaas, of ja, nou ja, Sinterklaas, nou, zie je dit, hè? Hoe goed als ze cadeautjes opstapelen kunnen. Als ik een hele hege toermeidje kennen, zonder dat de pakjes opvallen. Nee, dat wordt klimmen maar net, maar dat weet ik niet. Ja. Maar we gaan wat dingen gaan. Zo, let op Pieter. Let op wat er gebeurt. Ja, lekker hoor. Als ik doorkom. Oh. Ik maak het Sinterklaas op Hajo. Op Hajo. Oh, Piet, stil. Ja. Hard naar een zee. Hey. Dit is de Sinterklaas move. De Pieter Sinterklaas move. De Pieter Sinterklaas move. Wij zijn te gek. Oh yeah, wij zijn te gek. Wij zijn te gek. Oh yeah, wij zijn te gek. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. En nog een keer. Dag Sinterklaasje, dag, dag Zwarte Piet. Dag Zwarte Piet, dat hoorde hier. En dan gaan we de nog. Dag Sinterklaas, die bedankt voor jullie en ik hoop dat je nog goede dagen in de gaat zeggen in Nederland. Hoop ik het, en ik voel je gezellig in mijn moeder voor je lijf. Dankjewel, wij vonden het heel gezellig, wat net jongens. Nou, nog een keer. Dag Sinterklaasje. Dag. En jullie wacht, eerst Sinterklaas. Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje. Dag. Ik hoor alleen maar zo. Dag Zwarte Piet. Dag. Over hier, Adrie.